de vlaghuis. Hier is de bus, dus iedereen is op pad. Met de sleeptol erachter. Ik ben Koen Zitter, ex-bestuurslid van KPET, Katholieke Plattelandsjongeren. En momenteel actief lid. Nou, het bijzondere aan deze trekker is dat natuurlijk allemaal oude tractoren zijn. Allemaal van die heel lang in de schuurtje gestaan hebben en eigenlijk niks meer mee gedaan is. En normaal rondjes mee gereden worden, maar nu is nog eens aan het werk gezet worden. Hoe zijn jullie zo op het idee gekomen? Nou, het idee komt eigenlijk voort uit heel veel jongeren hier zijn die een oud trekkertje hebben, die normaal met ringsteken meedoen. En dan we eigenlijk wouden dat er ook nou iets met de trekkers gedaan zou worden, maar iets anders dan de ringsteken. Dus de combinatie met Pinksteren en de paardentrek hebben we nou in principe een trekkertrek van gemaakt, maar dan ook met oude tractoren. Wat voor type trekker heb je? Een Dutch, 4006 en 3-cilinder, 40 pk. Dus als je de mazoetpomp opdraait, dan ga je ongeveer naar maximum misschien 45 pk. Iets meer trekkracht. Maar voornamelijk is het voor de fun. Heb je al vaker met trekkertrek meegedaan? Nee, de eerste keer. En wat verwacht je? Oh. Ik heb een proeftrek gedaan, trok tent, maar wat het nu gaat zijn, dat weet ik niet. Winnen of verliezen, het resultaat is toch zaterdag dat we naar rust gaan. Met een pint gedronken. Maar er zijn er niet veel die helemaal tot tent komen. Nee. Nu moet me activeren, maar ik moet gaan trainen.